Goedenavond, het is zaterdag 11 december en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Op diverse plekken in Zeeland is het dit weekend een drukte van belang met mensen die allemaal in de rij staan voor een boom. Nee, niet voor een kerstboom, maar voor een gratis meidoorn, wilde appel of boswillig. De bomen maken deel uit van de boomuitdeelactie van de Zeeuwse Milieufederatie. Onze doelstelling is eigenlijk 380.000 bomen. Dat is zeg maar voor elke Zeeuw gemiddeld 1 boom. Dat doen we bijvoorbeeld met scholen, maar ook dus met mensen die zeg maar, een eigen tuin hebben. Ja, want tegenwoordig wordt er helaas heel veel tuinen bestraat. En dat begrijpen we wel, maar voor de biodiversiteit is het zo belangrijk om een boom in je tuin te hebben of meerdere. De bomen worden betaald door het landelijke project, maar ook door de gemeente Goes en de gemeente Tholen die meedoen met dit project. Dat zijn de enige 2 gemeenten die nu nog meedoen. Waarom doet niet heel Zeeland, oftewel alle 13 gemeenten mee? De gemeente Goes en Tholen hebben zichzelf aangemeld en we vonden het zo positief dat we hebben gezegd van nou, dan doen we samen met jullie de actie en dan kunnen we het ook groter maken. Vandaar dat nou op Tholen 4000 boompjes worden uitgedeeld. Maar we hopen volgend jaar dat meer gemeentes gaan meedoen. Waarom doet u mee met de actie, mevrouw? Voor het milieu, daar doe ik voor mee. Dat is goed voor de natuur. Meer groen in het landschap. Ja, en veel meer groen. Hoe meer, hoe beter. Dus vandaar, ik ga mijn tuin lekker vol zetten. Het is gratis en dus dat is leuk voor de mensen. En dat denk ik dat dat wel gewaardeerd wordt. En daardoor heb je natuurlijk overal meer groen en zo. Terneuzen. Rauwe stad. 50 tinten grijs en blijvend in transitie. De hemel op aarde voor een dichter met ambitie. In Terneuzen is vandaag het Stadsdichtersgilde gepresenteerd. 6 dichters gaan over de stad schrijven. Als een injectie voor het humeur van de Terneuzenaren. De tijd talmt hier niet. Niets staat stil. Wat hier blijft, ik ben van Terneuzen. Het andere plaatsen ontmoet, maar het E aan het eind van elke zin veroverde tegen heimwee in mijn glimlach. En de Westerschelde stijgt en daalt en slijpt, verslijt ons langzaam, maar gestaag, totdat er niets meer is dan dit. Het ruisen waar geen riet is, het afknijpen, druppelen, dreinen, vloeibaar geroezemoes. Een nieuwe tijd, blijvende verandering, een grote kans op weerslag in taal. Een dichter lijdt, en ook nog chronisch. Zelf zegt hij daarover, licht ironisch, dat storm net is wat hij nodig heeft. Die storm, vermenigvuldigd met de factor 6. Een mens grijpt voor minder naar de fles. Bewaar wat fijn is, of het nu groot of klein is. Hou vast wat raakt, laat los wat niet gelukkig maakt. Elk jaar sieren al een kerstboom het Marktplein van Bieselingen. Maar dit jaar kunnen de inwoners er een kerstwens in kwijt. Geen oorlog meer en geen corona meer. Waarom heb je dat gewenst? Omdat corona niet leuk voor mensen is en gevaarlijk kan zijn. En oorlog, dat is heel erg. Het is een initiatief van de gemeente en de plaatselijke kerk. We denken elk jaar na over wat we willen met Advent en met kerst. En toen kwam het idee voor deze kerstboom als een verbindend initiatief voor het dorp. Nou, zelf heeft u net ook een wens opgeschreven. Mag ik vragen wat er op uw kerstbal staat? Ja, ik heb opgeschreven dat ook in dit verwarrende en soms moeilijke jaar het licht van kerst ons leven en ons hart mag verlichten. Zodat ook wij de wereld iets lichter helpen maken als lichtbrengers van God. Ik vond het mooi om zo zelf ook even bewust iets op te schrijven en op zo'n manier aan een ander en aan het hele dorp te denken. Het is mooi omdat dan kan je gevoelens delen met anderen ook en om te laten zien voor wie je wenst. Ik vind het heel mooi en het zijn ook mooie wensen. De zaalvoetballers van Groene Ster hebben gisteravond tegen Texel 94 de tweede overwinning van dit seizoen in de Eredivisie geboekt. De ploeg uit Vlissingen keek in de eigen Baskersburg een paar minuten voor tijd nog tegen een achterstand aan. Maar via een doelpunt van nota bene doelman Karim Ben Salam kwam Groene Ster op een 5-4 voorsprong.
Ja, we gingen gewoon met extra man spelen. Ik ging mee naar voren met 5 man. En moet ik zeggen dat het dit seizoen bij ons echt heel goed gaat. Ik denk dat elke keer dat we dat hebben gedaan, dat we minimaal 1 keer hebben gescoord. En ja, dat betaalt zich vandaag goed uit. Want na de treffer van Ben Salam ging Groene Ster door met scoren. Uiteindelijk wonnen de Vlissingers met 7-4. Mede dankzij 3 goals van Hisham Bouzambou. Maar welke van de 3 goals vond je van jezelf het mooiste als je toch even moet omschrijven? Ja, toch wel de tweede. Dat ik hem vanuit de lucht aangespeeld kreeg van Josimar. En wegdraaide vanaf de verdediger en dan zo goals schoot. Ik moet wel eerlijk zeggen dat wij de laatste week steeds wel beter gaan voetballen. En dat we ook steeds ongelukkig wel verliezen. Ja, dan is het gewoon lekker, zeker voor het zelfvertrouwen, dat je het vandaag gewoon eruit trekt. En vooral op deze manier, ja, dat is gewoon heerlijk. Als je gaat kijken hoe wij het begin van het seizoen, eerste wedstrijd tegen Eindhoven. En je kijkt nu tegen Texel, onze laatste wedstrijd, dan zie je echt dat we vooruitgang hebben geboekt. Groene Ster heeft nu winterstop. In de tweede seizoen zelf spelen de zaalvoetballers uit Vlissingen in de verliezerspool van de Eredivisie. Na het actieve regenfront dat gisterochtend ook tijdelijk even sneeuw gaf, zijn de regenweters weer goed gevuld met 10 tot 30 mm. Maar vanochtend was daar gelukkig niks meer van te merken. Het was helder en droog. Dit was 's Heerenhoek. En ook in Middelburg hadden we een welkome zonnige start van de zaterdag. In de loop van de dag kwamen er wel wat hogere wolkenvelden voor. En dat had te maken met de nadering van een volgend front, want vannacht passeert een warmtefront en vanavond laat en vannacht gaat het regenen vanuit het westen. Het koelt erbij niet verder af dan 5 graden bij een vrij krachtige zuidwestenwind. Morgen is het bewolkt, overdag zijn er perioden met regen of motregen, al is het soms ook wel even droog. En het wordt een stuk zachter met 10 of 11 graden. De wind is matig tot vrij krachtig en komt uit het zuidwesten. Komende week wordt het zacht met temperaturen van ongeveer 9 graden. Het is echter ook overwegend bewolkt en grijs, maar wel droog. Behalve op dinsdag, dan kan er af en toe wat lichte regen of motregen vallen. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. En graag tot straks bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van deze week. Graag tot zo dus.